10 jaar geleden sloeg onverwacht mond- en klauwzeer ook in Friesland toe, in E en Anjem. Hoe kon dat? Friese boeren staan goed bekend en de veehouderij is niet intensief. Anders dan in Kootwijkerbroek verwerkten de Friezen het verlies in stilte. Verslaggever Douwe Boersma was destijds de enige journalist in het afgesloten gebied. Hij filmde de ruimingen op de boerderij van zijn oom en neef. Douwe kijkt met hen en enkele autoriteiten terug en vooruit. Want inenten mag nog steeds niet. Het roomje voor de 160 kei van de familie Boersma zullen elke dag nog de hele dag in beslag nemen. Ja, doe ik eerst wel op een rode stijlersmaatje, maar die houdt doen aan heeft. Want de maatschappij is wel verloren in het zien hier. Ik denk dat de burgers dat die het net accepteren als een goede instap van hier aan de kant haast. En dan maken ze tot die vanwege dat ze het in Boeteloon hun beesten net hebben willen. Ik heb een trieste mededeling. U heeft nu nog 10 minuten om te vertrekken. Alleen bewoners mogen nog binnen dit gebied blijven. Hoe ging dat eigenlijk in zijn werk? Dat stond daar in het gebied te lanen kamers. Ik was moest hem joggen over de bellen. Ik moest pas later beginnen. Wat ze me zei van, nou, er is een tonglier in Ieën. De wensen het dichtste bij kon zo gauw mogelijk heen. Omdat we een cameraploeg aan de andere kant van Friesland heen te zetten. Dus ik ben voortnachts in de kleine sprong en in de auto sprong. Toevallig mijn cameraatje nog meenam. En ben ik erheen gereden. Naar het plek dat het wezen zoeken. En ook redelijk gauw wat is zijn van nou, wie sluit het hele gebied aan. En ik hier de familie te waaien in het gebied, verschillende onkels en tantes. Dus toen had ik in de redactie zei, ik blijf hier. Dus ik liet me wel opsluiten en dan jobben dan wel verder. Goedemiddag, welkom bij deze extra uitsturing van Joet. Het doemscenario is realiteit worden. Er is tongblier constateerd in Friesland. Ik weet nog wel, op een gegeven moment wie hier bij de omroep een discussie van Pat Verdikken. Uw verslaghouders drieën erheen, die komen bij waarom. Hier komen gasten, boeren, mensen uit het troffen gebied. Die komen hier als gast, wil u het nog om te vertellen in radio- en televisieprogramma's hoe het zit. Die kind hoeft het virus ik meeslepen. Dus waar wordt straks de omroep misschien zelf wel een bron, een besmettingsbron. En van hieruit wordt het weer verder verplaatst. Dus ik weet ook wel dat er loeren wie toen van jongens, u maakt hier maar oppassen. Wat is uw eigen rol hierin? Ik ben heel benieuwd hoe die tongblikcrisis nog meespeelt in de hol van Bigelix mijn neef, een boer. Van, zit dat nog in de achterholen? Ben je nog benauwd tot dat weer komen zal? En wat is het verloren in het bordje? Eerder wat verloren. Maar wat ik nog een grote vraag is van, waar is het nog wijkamer? Want dat weten we nog heel diep net. De MKZ wie vooral op een Veluwe en in één keer weer in Friesland. En ik op 12 bedrijven die neert maar elkaar te krijgen hier. Maar dat is nog heel tijd een grote vraag. Wil je wat zussen even? Ik ben er gisteren de hele dag geweest. Ik had de twijfelachtige eer om het geval te mogen constateren. We hebben 2 zieke dieren geconstateerd aan het begin van de dag. En dat zijn er gaandeweg de dag zijn er in ieder geval nog 2 bijgekomen. Dus zo snel kan dat gaan. Ja. Maar ik ga me nou omkleden en dan ga ik gauw even naar het bedrijf toe, want die mensen hebben het hard nodig. Nou, dat was ook wel met het kalf, niet? Ja.
Was je mooi ontglipt? Was er aan de hand? Ik ga bellen. Het kellen. Ja? Hier valt ook net. Sloan. Hier hebben we elkaar voor het eerst getroffen, echt brengt, denk ik. Ongeveer een 2 kilometer hier verderop. Bij de plaats van Mindersma. Ja, wij hebben elkaar Ja. toen getroffen. Ja, dat klopt. Ja, Ja, dat klopt. Ja. Ik moet zeggen, toen ik s'avonds thuis kwam, s'avonds laat, dus het was om 2:30 of zo. Toen was zeg maar het hele verhaal klaar van die dag op het bedrijf. En toen ik in bed kroop, toen dacht ik wel, ja, ik ben nou een van de weinige mensen hier in de buurt die echt weten wat er dadelijk gebeuren gaat. En dat greep me wel aan. Ja, dat vond ik wel een moeilijk moment. Want dan zie je toch al die scenario's die je niet weet hoor, wat voor omvang die hebben. Daar weet je niks van. Maar je ziet toch wel allerlei dingen voor ogen die gebeuren kunnen gaan. En dan ben je wel een van de weinigen die dat weet. De mond- en klauwzeer is nu ook in het noorden van Nederland geconstateerd. Ver weg van eerdere besmettingen op een melkveehouderij bij het Friese plaatsje E. De nieuwe besmetting is volgens Landbouw niet terug te leiden tot Oene. Het lijkt er daarom op dat Nederland nu een tweede MKZ-haard heeft. E is een gehucht ten noordoosten van Dokkum. Er wonen een kleine 400 mensen. Vanmiddag zijn ze begonnen met ruimen bij de getroffen boer. 100 runderen moeten worden afgemaakt. Het is een echt reusachtige klap natuurlijk. Gisteravond kreeg ik het bericht dat er een ernstige verdenking was. Vanmorgen de bevestiging dat het om Monte Klauwzeer gaat. Ja, dat is een dreun. Het is een dreun voor een agrarische gemeente als Dongendeel. Dan ben je er eerst even na. En dan realiseer je wat dat budget voor de boeren in Dongendeel in omkrieten. Wist ik net correct hoe groot het weer is. Dus dat besef dat kwam uit voetnaliks van dit is net best, dit is goed fout. Ja, ik ben de enigste journalist in het gebied. En ja, probeer ik hem zo vol mogelijk overal heen te gaan. Dus ja, even naar de supermarkten die te zeer, de plaatselijke supermarkten, ja, die natuurlijk wel wat moeite met omvoeren. En personeel dat boeten de cirkel wenden, die mochten net in. Naar het café daar werd de jeugd bij elkaar kwamen. Ik heb brotten, ja, toch wel onder het werken bij een boer. Een jeugdhonk daar werd ze bij elkaar kwamen. En ja, zo probeerden je reportages te maken vanuit het gebied. De jongen valt in Ije. Het begint al donker te worden. En in de hoezenbaan wat licht. Nou, melk en voor die, hè? Melk en voor die. Pleert het wel. Je kan verleken het best omkomen met hè? Nee. Maar de pleert het wel rommen, waar is het werkers? Voor een stuk vee. Ja, dat heb ik al eens gemaakt, maar... Dat is klaar. Ja. Hoe is de reactie er van de morgen? Ja, jullie joden eerst net, hè? Ja, maar dan wordt het zo zijn, dat weet je. Ja. Ja, dan praat ik goede kameraden van mij vallen eronder. Nou ja, dat is het oude. Die je normaal van de jongen in de kroeg zitten zoen. Ja, een hele goede vrienden al, ja. Ja, maar die komen net van de players aan, heb ik gewoon. Op het heden net. Nee. Nou, de reacties van de jeugd van Ije in het café, dat is wel duidelijk. Hier in Ije baant op kom plak nog wat licht. Ik zal eens even binnen dat de mensen binnen die dat wat hoeven vertellen willen. De mensen zijn alle hier een beetje, zo moet ik zeggen, emotioneel erbij betrokken. Het leeft wel hoe ze mind worden. Ja, want iedereen ken je er elke neer, hè? Alsjeblieft. Hoe zit je, zijn jongens? Zit je voor de televisie of wat? We zitten voor de televisie, ik kan niet in het cirkel geweest. Het is zonder vestprogramma, het is wat verkwart. Maar er zijn wel een hele grote mensen en het dienen me echt goed. Samen met wat dat te zitten. Hij zag wat hier de eerste nacht in. De eerste nacht na het eerste tongbliergeval. Nog een hele lange periode leidt van hun. Op naar morgen, op naar de eerste zomerroemingen. En dit is dan het algemene beeld hier op het staat. Die alle bedrijven staan een hele lading auto's. En ja, staan de kraan klaar om de beesten die aanmaken binnen op te roemen. In de plaatselijke supermarkt is het echt wel moeilijk als je alle verhalen die hier rondgaan. En ja, hoe zit het met de bevoorrading? Die zullen we eens praten met Tuma. Zoals je misschien kent is hier alles in de winkel nog aardig aanwezig.
je krijgt niet die cirkel van 2 kilometer. Er zit het werkelijk midden in. En iedereen die komt in een winkel die denkt, nou, maar wat extra nemen, want we zitten hier opsluiten. En dingen vertelt dat ze in worden en dan krijg je een soort roleffect. En dan, nou, dat maar probeer je wat te stuwen en dat lukt ook wel. Het is het riestal, ja, maar het zet je op de vol. Ja, maar die boeren komen net. Nee. En nou, dan ben er zo vol die net komen. Dat is inderdaad. Ja. Ik moest van de morgen naar Justerijk mijn bal ophalen bij de naaie rotonde bij Messelwier. Bij de oorzetting, ja. Ik wil dan bellen tot de politie dat er weer wat zit en dan hel ik dat weer op. We kennen al die mensen, iedere klant die kent al die boeren, wel jonge boeren, maar gezin, maar jonge band. Iedereen die leeft mee en iedereen hoopt het beste er maar van. Nou, ja. Goeie. Mooi waar, mijn naam. Het is prachtig waar. Een heel verschil met zien jullie. Dat weet goed komt. Dat is voor zeker. Ja, absoluut. Je gaat de mappen er alleen weer bij halen? Ja, ik dacht maar weer even wat inleven en inlezen. Ja. Wat wie jouw rol bij de Tongbli-crisis? Ik ben eerst 1 dag de boeren geweest, maar toen zei ik kan beter mij helpen de organisatie op poorten te zetten. Nou, en daar ben ik toen de meeste tijd mee aan de gang. Want eind ben ik naar mij west te roemen, maar de meeste tijd het opzetten van de organisatie en het opsporen eigenlijk van, ja, waar komt het virus bij en waar gaat het virus misschien heen. En toen kwam het moment dat je dat in Friesland weer? Ja, ik hield de naksaljet. Maar bij de mensen die er al bij belutsen weer, ja, dat sloeg het in als een bom. Ik denk dat dit jouwde wel aardig weer zat de mensen dat ik viel bedoel ik. Echt een donderslag bij helder hemel? Ja, want je ging wel op een hele protoren plakken verwachten, maar kreeg net in Friesland. En ik moest dat de maas aankondigen, mijn moeders jou wachten van de zaal met 214. En we deed ze stilte, echt deed ze stilte. Net eens zei eerst daarna wat, zei van, dit zult dan net weer wezen. En waarom wie Friesland nou het laatste gebied waar mensen dat verwacht je zoen? Nou, omdat men het idee heeft, die Friesen had goed van kwamen. Er is hier ruimte, de veedichtheid is je heulozers op een Veluwe. Weet je, kei, bargen, hin, lama's, alpaca's, reeën, neem maar op. Je kent ze gek net op, hak er hin en de eind en dan die is al je neemt. Knien, pelsdieren, neem maar op. Zit van alles. In Friesland maar die kei, men is wies met zijn kei. Dus dat men wist dat de meest besmettelijke ziekte in je eigen land is. Ja, dan hoor je gewoon een regels van beziekje de ziekte moeten erdoor te houden. En wat mij opvoer wie dat de boeren hier zo ernstig bleunen. Zo van, dat is wel al roem je, want dan kennen we verder. Nou, dat was ook eigenlijk het hele positieve aan het verhaal. Dat moet ik eerlijk zeggen. Ik denk ook niet dat het zo gegaan zou zijn als dat niet zo was. Mensen waren heel rustig. De diagnose was duidelijk. Daar was geen twijfel over mogelijk. Iedereen wist van, we hebben hier Monte-Clauseer. Iedereen had ook wel zeg maar de schrik en het verdriet van, het is allemaal heel erg. We gaan er heel veel erge dingen door meemaken. Maar we zullen zorgen dat we zo snel mogelijk met elkaar eraf komen. En daar heb ik heel veel bewondering voor gehad en dat heb ik nog steeds. En ik denk ook dat dat, nou zeg maar, wel de reden is waarom wij zo'n grote voorsprong hebben gehad toentertijd ten opzichte van de Veluwe. Dode kalveren en varkens in de bomen. Een protest tegen het gesool met dieren, zoals de actievoerders het noemen. De mobiele eenheid maakte met geweld een einde aan de blokkades. De politie zoekt nu uit wie de beesten heeft opgehangen. Alsof je een gebied waarin een burgeroorlog woedt inrijdt. Kootwijkerbroek wordt Noordwijkerbroek. Er is nog helemaal geen MKZ in Kootwijkerbroek, zeggen de boeren. En de dieren gaan dood op een mensonwaardige manier. Ik vind het goed dat ze dat doen. Ja. Maar mag het wel. Waar staat het voor? Gewoon, de boeren hier die geloven gewoon niet dat er hier Monte-Clauseer is. En op deze manier maakt het wel duidelijk. De houding in Friesland heel was op een Veluwe. Op een Veluwe weer zeggen van, nou,
had Den Haag dit net betocht en Wolle wie dit wil en wie bent er net meer zat ik weet. En de Friesen weer van uitroeien, zo gauw mogelijk. We worden eerst gerend, dat is nou bekend. En dan is de afwaartje nog... 10 dagen rond. Met 10 dagen is wel vast. Maar als wij eerst screend willen maken, dan worden we een beetje bang. Dan hopen we net dat wij 10 dagen wachtje maken, maar dat is niet vol te houden. Nee, want je moest het van de morgen gewoon melken. Ja. Heerlijk. Nou ja, je hebt altijd het idee van misschien is het de laatste keer dat je ze melken. Ja. Ja, aan de ene kant ga ik zoiets van ik hoop dat ze zo gauw mogelijk helden, want dan ben je van die heel eind af. Ben je er maar van hè, ja. Ja, dan komt er echt nog weer een klap, want dan ben je stal leeg. Maar ja, het is ook zo'n wisse situatie van wanneer gaat ze voor. Nou, ik blijf zelfs net binnen, dus ik jou hier mijn camera. En dan maak je maar even wat opnames, maatje. Voor de best. En dan meteen wie vertellen. Dit hier. Dat maakt in deze dagen een jelly. Dus de keel wat eruit kwam, dat had een somber vooruitblik. Momenteel staan we bij de hok van het jongvee. Waar de laatste 12 lutskes in staan. Dat de sprake in 1942 mee begonnen is. De laatste lutske, dat is lutske 591. Beppe die de Lutske en Spaken begon in 1942 met de lijn Lutskes. En dan had dat bij Lutske 491 gaat dat op. En dat wie, dat wie vooral voor Spaken heel zwier. Maar ja, dat is ik wel, dan stie je hier te filmen en dan denk je van ja, dit gaat net alleen in Friesland aan. Dat is ook vooral voor u, voor uw familie, van is in één keer fort. De magen draait me behoorlijk. Nou ja, voor de morgen voor het laatst mogelijk. Hoe wie je dat? Emotioneel. Je zit ik voor de laatste keer komen en gaan. Wij vonden dat wij vanmorgen daar het respect opbrengen moesten naar de mensen dat we verplicht zijn om elkaar naar te melden. Dat ben wij gewoon aan ons beesten, vinden wij dat verplicht om hun ritme daar een beetje bij te houden. Je zit nog krijgt die plaats van Mindersma, het uitbrutsen hier. Ja, die is juist daar. Die twee pakkenbeeldjes daar in de BM. Ja, van mij hoor. Ja. Het waren peeskedij. Peeskemanie ben je hem rommen worden? Ja. Wat wist dat van die dag? Nou, dat ik mij een heel raar gevoel in de melkput. Ja. Ja. Maar als gewoon eens melken? Gewoon eens melken en... Dat hij de klitten kent? Ja, maar dat doe je net. Dus als je het 6 volle melk onder, dat is zeker weer lijden om en nog. Dus nee, dat moet ik niet. Gewoon melken, dan kan het er aan. Ja. En finito. Je stiek te filmen. Je waren de kei, die kregen eerst even een verdoving of een kalmeringsmiddel. Gingen ze door de liedse door, gingen ze naar boeten daar. En dan zeggen ze echt terug het ruutje, zeggen ze nog de zwarte kou en dan zeggen ze de kanaal en dan zeggen ze hem verdwijnen. En dan weer het einde. De kei ging door deze door de boeten daar? De kei ging door de boeten daar. Ja. Wat wie de gedachte daarachter? De gedachte wie erachter dat de kei naar boeten te gaan. Dan ga ik altijd door deze door eruit. Dus om de rust zo vol mogelijk in de stal te houden. Krijgt ze zoals wat ik werd erin. Ja, en dan ging je hier naar boeten. Ja, en die was zitten. Die waren de afsketten. Ja. Een spuiter en een euthanasiespuit. Ja. En daar waren ze opladen. Ja, ja, altijd maximaal 2 boeten. Ja, 1 of 2. Ja. En dan als ze boeten door, die winnen door wat echt. Meer zegt erop. Nee.
ga je 2 maanden niet in de stal te staan. Dat is wel weinig. Dat is wel heel rustig, hè? Ja. Als je echt uit wil een voertuig klappen in een koopbal, maar dat doen we helemaal niks, hè? Hey. Nou ja, in die tijd de boel moest kennen. Ja. Dus daar hebben we werk ook wel in. Eerst een week als 14 dagen dat het gewoon ontsmet worden moest. En toen gaan we de boel zelf maken. Ja. Dat lijkt me haast de zwaarste periode. Dat zijn lange dagen. Ja. Ja. Maar nou ja, je bent helemaal die red met mij, hè? Dat dan eerst al. Als je het vee weer voor, dan ben je eerst verschrikkelijk warrig. Dan ga ik me even een model om. Rust leert. Die paar dagen dat ik in naar werken moet, het valt daar zwaar. Op dat stuit haast ik geen erging. Maar als hij naar rust komt, dan is het... Ja, dat komt naar de tijd. Dat komt naar de tijd. Dat klaar komt naar de tijd. Ja. Binnen dit geheime informatie, maar die had een geheime informatie. Wij zijn af en toe bij allerhande evaluaties zitten. Hier is Tongblier het eerste melding van Tongblier West. Maar in feite is het via dat bedrijf Uslon binnenkwam. En vanuit dat bedrijf, gewoon via buurtcontacten, Paken had op een klomp, maar die teleton West binnen een heel stel andere bedrijven besmet. Een ander bedrijf weten we dat de klauwbekapkarren de oorzaak weer. Weer in ieder geval kwam de veertste, die had een kellerij die in, naar een orenboer daar. En die waren een paar dagen later besmet. Ja, dus zo besmettelijk is het. Ja, het is een hartstikke besmettelijke ziekte. Dus een paar virusdeeltjes als het ware, maar die kan genoeg wezen om de ziekte te veroorzaken. Toch zul je nog een hele grote vraagteken staan van waar is de besmetting like aan? In Friesland. Ja, daar ben we net achterkomen. Ja, van alle handen dingen uitzocht. Ik geruchten al je naaigang, maar daar ben we net achterkomen. Dus ik denk dat we er net meer achterkomen zullen. Ah, wat hebben dan al die uitzocht? Nou ja, Biggelix, er is een eer bij neergevonden, dat we drachten. Dat is misschien illegaal kooltransport. Nou, dat weet het net. We hadden de vrachtauto's van de stjongfabriek Nijlutsen. Contacten van preeklezer, contacten van boeren in de rest van het land. Mensen die naar een feestwest hebben. Dus allerhande dingen met al je Nijlutsen. En daar hebben we het net van vinden. Maar je weet wel op een Veluwe, die laatste beesten, om die te vinden, geiten van de sleepkamer al hellen. Ja, als iemand een guide of die er redden voor achter een auto gegooid had en ergens naar Friesland bracht, ja, daar zijn we nooit achter gekomen. Je kreeg op een bepaald moment een telefoontje? Ja, van boeren in Dongerdeel, ik weet het niet meer waar, maar die zei van, maar luister, er worden hier al eens even hoevige dieren die willen rommen. Maar hier in ik reden rond en hier in vrij rond die kennen dus dat vier is ik gesprek. Ik denk, ja, bliksem, had groot gelijk. Dat die in het begin van, dat die 12, 13, 14 april of zo wat. Dus ik had toen maar steeds bosbeheer bellen, maar de boswachter en zei, nou, dat is duidelijk, die beesten die maar de afsketten worden. Dus ja, maar dat mag ik samen net wel. Dan mag ik taststemming verhaal van de staatssecretaris van Landbouw. Nou, dat denk ik ook zo. Aanpakken. Nee, hij zei, ik ging in contact nemen met Den Haag. Had contact zocht en die teststemming was dus net jong. Dus de minister van Landbouw hier opdracht jong om alle evenhoevige dieren te rommelen, te ruimen. Een hele zwiere maatregel. En aan de andere kant de staatssecretaris van hetzelfde departement die ook geen vergunning om reën aan te zitten. En dat had dan te krijgen. Maar de aaibaarheidsfactor, kei en skiep, ja, die moesten voort. Maar die bambies, die mochten net afschetten worden. Ik denk van, nou, vond ik net zo sterk. Het eerste jaar wie vooral, dat is heel zwaar. En na 2 jaar dan gaat de boer verder. Ja. Nou, het scheelt ook als jong best, denk ik. Ek. Als mijn haai, die had misschien meer problemen met mij. Maar die raadt me dan ook wel mee. Dat is al heel goed. Hij herkent komen misschien zo bot nog net als toen. Maar dat ga ik zelf ook wel. Ze ben bij mij nu ook een noemer. En het namen mee. Rook? Ja. Nou, zou we zijn nog wat. Ja, dat is zo'n team, denk ik. Dat weet ze eigenlijk. Wat merkt Amke er nog van, wat er verhoor is? Ze weer haar door wat vee kregen. Als je dat... Ik ken deze beesten net.
De vorige feestavond koe ik alle beesten. En dat lukt niet meer. Nee. Dus Omke weet net wat het is. Nee. En dat lukt oors wel? Oors wel. Ja. Dan weer het vooral waarschijnlijk een Lutske. Ja. En ik weet ook net de namen van deze beesten meer. Nee. Maar uiteindelijk hier weg op ga je niet wat mooi hier met deze groen enzovoort. Dat die net al leven halen, dat zeggen. Ja, met name de zwierdrachtige kei. Die hier in het roep van kamennen. En niet heetdrachtige wind. Ja. Ja, die ben nou kapot. Ja. Die had hier net al uit. Nee, vallen we in dat, hè? Wij zijn in juni herstart. Ja. En steeds maar de crisisdagen winnen de eerst minder over 20 uitvallen. Dus ja, dat winnen langer de haren. Ja. Ja, en drie kosten weer. Dus we proberen het niet steken. Dus gewoon net beter worden en ten einde ja, dat is. Ja. En hier is natuurlijk nooit rekening mee houden dat dat ook gebeuren kon, of wel? Nee, in zekere zin niet. Je niet maar de oorskaart wel extra onhellen. In het geval van nou ja, de shirt gaat gewoon niet vallen. Ja. Alleen net op deze manier. Dat Nee, net op deze schaal. Nee. Maar nooit iets van het boerwezen. Nee. Ja, om daar aan te winkelen hier, dan hing wij net bij beginnen maar. Nee. Wij zijn met frisse moeder begonnen en dat is wat afval. Wat men eerst op de chins lag en dan ben we nog boven. Ja. Vergeet boer. Ja. Gaat de periode worden, maar... Ja. Denk je daar wel eens om? Zie je Helene? Dat is nooit bij die waai. En dat is samen wat bij die. Ja. En dat is verschrikkelijk dan. Dat dan alles aanmaken weer maar. Zelfs nog een keeltje die de man geboren ben, een meters bij de voort. Ja. Hoeveel beesten ben er nou uiteindelijk rond in Nederland? Ongeveer 260.000. En hoeveel beesten ervan ben ik echt besmet met tonglier? Een dikke 150. En dat is wel heel verrang, dat je zo'n soort beesten roem je matten, ik maar zeggen tussen scrapjes, wilst er maar 150, een dikke 150 echt klinisch ziek kwam binnen van tonglier. Ja, en van heel meer kanten komt de roep om actie in het non-vaccinatiebeleid. Het roemje van zoenvee moet ophouden. In 91 dan hebben we door de beslissing genomen om net in te inzien. En die discussie ga je heel nauw bijwennen. Ja, dat heb ik bij belet. Ja. Toen won je dat er inenten waren. Nee, dat vonden we net zo direct. Want wat weer toen het geval. Denemarken die wil tatreden naar de EEG. Ja. En daar waren Denemarken eigenlijk daar uitnodigen. En toen zijn de Denen wij wel tatreden naar de EEG. Maar wij grote exportbelangen, met name wat vlees betreft, richting Japan. En als wij tatreden naar de Europese meerskip, dan willen wij het in elk geval zo regelen dat het non-vaccinatiebeleid wat wij in Denemarken al kennen, dat dat Europees beleid wordt. Ja, want in 91 is het eentje afschaft. Er was een hele discussie viert over het eentje van Wissen. Wat is er nou concreet in de regel jou in veroren? Nou, de mij jeder in te worden. De bedrijven blijven minder lang dat ze niet aanleveren hadden. Dat na een jaar hier wordt eigenlijk in feite alles weer vrij jong. De Nederlandse bedrijven, de zuigelbedrijven en de retailers, dus de Albert Heijns, die zeggen van dat ze de spullen wel verkeerd willen. Maar het grote aanwijzing is, wat doet het boeteloon? Want vanuit Europa is er concreet op papier niet het veroren? Nee, het is wat stukje in Brussel. En dat is uw angst. Van, stel dat er nou tonglier uitbreekt. We hebben nou tonglier in Bulgarije, we hebben tonglier, een grote uitbraak in Korea. Dus op skatenplakken in de brood. Ja, daar steekt het weer de kop op. Ja. En dat is de angst van, is er nou echt wel wat veroren? Of wordt haast echt alles
toch nog weer op dezelfde manier dienen als dat in 2001 gebeurd is. Ja, maar het blijft zelf een aparte zaak. Je kent enten, er is een entstof, dus waarom moet je daar nou geen gebruik van? Misschien dat het nou weer komt, mooi de Partij voor de Dieren in de Kamer en de aandacht voor dierenwelzijn. Ja, dat het nog wel eens een keer, misschien ook wel een aanleiding van de bedenking nou, dat het nog wel eens een keer op een ei in oorlog komt.